Nou, de knie buigen naar je toe. Ja. Pak hem maar vast. Oké. En een beetje rekken. Ja. Oké, voel je dat? Ja, nou. Ja. Wat verdikkie, hè? Ja, er moet wat gebeuren, hè? Je spieren die worden stevig worden. En de handen omheen te krijgen, dat voel ik net best meer. Op weer terug, hè? Op weer terug. Nou, weer terug. Dit komt erop aan, hè? Ja, het kost een hele hoop energie. En een hele hoop kracht. Kom je hier al lang? 4 jaar hier. Ja, heel leuk. En mij nog? Heel zwaar. En we hebben zo het willen. Ja, dat is heel belangrijk. Ik ben hier 5 dagdelen, dus 2,5 dag in de week. En naar het zin? Ontzettend, ja. Het leuke is van heel veel verschillende mensen zijn er. En ja, iedereen heeft zijn eigen handicap, beperking. En gelukkig wel dus goed personeel, die dus heel erg kunnen begeleiden. Anders had ik dit niet kunnen doen. Joet is de open dag. En dat is dan kunnen mensen van buiten niks zien wat hier gebeurt. Ik ben net getrouwd, ik ben alleenig. En ik heb altijd wel een druk leven gehad. En nou ja, oké. Dan moet je wel onder de meesten blijven, hè? Want wij hingen jou het drok mee. Ik hier wat boerderij en ik hier wat ijzerhandel. Nogal aardig in Geurt, ik hier meesten niet zien. Mooi leven? Ja, ik heb wel een mooi leven gehad. Ja. Maar ja, toen kwam het maar... Toen kreeg ik maar mijn eigen en toen weer het gebeurd. Hoeveel is jou nou? 10%. Ja. Dat ik zie een scam, zeg ik maar zeggen. Zie? Jo, zeg mij nou ik net. Een scam, zeg ik. Ja. Ja. Terug recht. Zo. Deze oefeningen doe ik bij de thuis net. Want ik heb thuis net een bal. Maar dan ging ik thuis in de deur staan en dan met de hand bij de deur opklimmen. En dan de ranen van de deur beetpakken. Dus je zet er wel terug? Ja, want dan ik al in een rolstoel zitten, zeg maar. Ik had de ziekte van Parkinson. 8 jaar geleden kwamen ze tot ontdekking dat toen koek een hele hoop dingen woonden net meer. Les van de spieren is mij begonnen. Nou, en toen zeiden ze, je moest maar naar de neuroloog. En toen kwam ze tot ontdekking dat het Parkinson was. En ben je hier graag? Ik ben hier hartstikke graag. Ja, hartstikke leuk is het hier. Ja. Ik hoop je nog een tijdje te bloeien. Ik heb brood gehad, zei hij lind. En toen heeft mijn man stond en dan ben ik komen. En ik ben in de Talma-stad. Omdat ik niet meer alleen kon. Maar ja, dan heeft het winkel heel wat opgeknapt. Ja, we gaan vooruit, we zetten terug. Ja, ja, we kunnen net met pakken neerzetten. Nee, ik zeg altijd een soort wel, maar dan kom je het fietsen. Ja. Want van de beroerte kon je ook gewoon alles, hè? Ja. Maar nou, de brood kon ik helemaal niks.
En dan ben ik zo hier verder en ik ben heel soort. Vooral als je. Ik heb een bedrijfsongeval gehad en daardoor heb ik dus ruim 4 minuten zonder zuurstof gezeten. Geen pols, geen hart. En ze hebben me terug kunnen halen. En daar dus helaas hersenletsel aan overgehouden. Ik ben dus toch wel erg beperkt. En ja, ook al mijn vrienden kwijtgeraakt daardoor. Dus, ja, Wat dien je vroeger? ik werkte in een bakkerij. Het is belangrijk dat je ook nog een beetje zelfvoldoening hebt. En ik denk op het moment als jij in een buurthuis gestopt wordt zo van, en je gaat de hele dag bingoen, dat je ook niet echt meer een doel in je leven hebt. En het gekke is, je ziet gewoon mensen die denken van, nou, die zou dat niet kunnen. Die zie je in één keer dingen maken dat je denkt van, oké, dat kan dus wel. Met de juiste begeleiding. En dat vind ik mooi. Vind ik heel mooi. Nou kom je Joert en Ja. meisjes te zeggen dat je vandaag viel, dat Ja, wist hè? ja, heel prachtig. Dat is altijd samen mooi. Als je alles even zelf heeft, dan kan je ga je doggen. Heel belangrijk. Ja, is dat belangrijk? Ja, vind ik wel. Oorzien achter kamers. En dat moet net. Nee. Dit zijn de motieven, zo lang mogelijk. Goeie. Ben je man dan? Mooi hakselig. Maar jij hier nogal wat mannen aan het werk. Ja, nou ja, de haakwaar en voor die bakken en 2 kippen en 2 mooie zijn. En is het dat goed werkvolk? Ja, dat is mijn hoor en mijn broer. Dat mag naar de klauwen. Nee. Dat ben ik de eerste net. En helpen ze jou dan vergezen of maar ze dan ik nog betel je? Nee, als je die maatschap doet, dat zie je niet al lekker vallen, lekker men. Ja, oké. Oh, ja. En hoe is het om hier te werken met je huid en met je broer? Dat is makkelijker dan lennig. Want het is ik wel eens dreig, denk ik. Je maakt je wel niet horen, ja. Ja. Dat is voor hun niks aan. Ja. En wat is dan de taakverdeling tussen je terrein? Nou, ik doe de boekhouding wat. En ik zit normaal in de maatschap, maar dan was die jongens die met het werk doen en die met de zaak verder regelen. Daar bemoei ik me net meer mee. Doen ze dat wat goed? Ik vind van wel. Je moet daar roeien met de riem die je hebt. En je hebt met de natuur te maken en uiteindelijk is die baas, nou. En daarom probeer je de zaak wel eens wat bij te stellen. En je best is om alles wat goed aan de grond te krijgen. Maar toch had het alle dagen 10 mm rond in die periode hebben van die eerste hand. Dan is het heel moeilijk om de kap een beetje boven water te houden. Maar je zult wel redden, toch, mooi terrein? Ik hoop het al. Ik hoop het al, maar ik ben de bank wel nodig. Dus het bent regentijd. Ik wil het regentijd.